Welkom bij deze video over het functioneel trainen van kracht. Dit is een vervolg op de video van trainen van kracht, oftewel de 5e video van effectief trainen. Ik ben Roos Hanemeijer, sportcoach en fysiotherapeut. Laten we eerst stilstaan bij wat functioneel trainen eigenlijk is. Functioneel betekent efficiënt, dus dat je zo min mogelijk energie gebruikt, en doelmatig, dus dat je een bepaald doel voor ogen hebt en je wil er zo makkelijk mogelijk naartoe komen. Meestal, als mensen hoger willen springen bijvoorbeeld, gaan ze krachttraining doen. Maar je springt ook hoger door de veerkracht van het bindweefsel. Maar dit moet je wel trainen, net als je coördinatie. Deze veerkracht van het bindweefsel kan je vergelijken met een katapult. Als je deze op rek brengt, slaat hij energie op. Laat je hem los, dan komt deze energie vrij. Dit kan ook in bijvoorbeeld je Achillespees. Als je landt na een sprong, dan komt hij op rek en slaat hij energie op. Als je vervolgens afzet voor een sprong, dan komt deze energie weer vrij. Een trainingsvorm die zich richt op deze veerkracht van het bindweefsel is plyometrisch trainen. Dit wordt gezien als zeer functioneel, zeker voor spelsporten. Een plyometrische oefenvorm heeft de volgende kenmerken, namelijk dat je begint met een excentrische contractie. Dit houdt in dat je spieren aanspannen, zoals je hier kan zien in de landing van een sprong, maar de landing moet natuurlijk een beetje afgeremd worden, dat je niet te snel landt. Dus je spier spant aan, maar toch verlengt hij, want hij komt wel op rek. Daarna heb je een isometrische contractie, dat is eigenlijk een aanspanning van de spier zonder dat deze verlengt of verkort. Dus hij blijft eigenlijk in evenwicht. Als dus zo'n verlenging gevolgd wordt door een isometrische contractie en daarna een concentrische contractie, dan praat je over een plyometrische oefenvorm. En zo'n concentrische contractie is dat de spier aanspant en ook daadwerkelijk verkort. Zoals je zal zien als deze sporter op de foto op de tenen gaat staan. Dan verkort de spier en spant hij er aan. Als deze drie soorten aanspanningen elkaar opvolgen, dan heb je te maken met een plyometrische oefenvorm, wat zeer functioneel is, zeker voor de sprongkracht. Dus als je kracht wilt trainen, moet je wel even goed weten wat voor kracht wil ik trainen, wat is mijn doel en is het functioneel. Dus als je sprongkracht wilt trainen en je moet kiezen tussen een squat of springtouw, zou ik zelf eerder voor trainen met een springtouw kiezen, want dan train je daadwerkelijk die sprongkracht. Maar hoe ga je dan de intensiteit regelen? Want we hebben in de vorige video de 1RM gebruikt. Hoe kan je dat meten met een springtouw? Nou, je zou bijvoorbeeld een verzwaard vest kunnen gebruiken en met dat verzwaarde vest weer een 1RM kunnen testen. Maar je zou het ook op andere mogelijkheden kunnen testen, namelijk op de snelheid, dat iemand binnen een bepaalde tijd zoveel sprongen moet maken, of de moeilijkheid, bijvoorbeeld een dubbele sprong of een hele hoge sprong. Maar vervolgens, als je alleen maar met de springtouw gaat trainen, hoe zorg je dan weer voor variatie? Want we hebben eerder gezien bij het motorisch leren dat de sporter moet kunnen improviseren, maar ook de trainingsprikkel neemt af als je steeds dezelfde oefening doet. Ik ga je proberen te helpen met een voorbeeld. We blijven bij het springen. En jouw doel is om hoger te springen en het wil je zo efficiënt mogelijk trainen. Je kiest er daarom voor functionele oefeningen zoals de squatsprong, het touwtjespringen en het plyometrisch van een stoel springen. Dat betekent dat je op een stoel staat, eraf springt en op het moment dat je de grond raakt, dat je weer zo hoog mogelijk omhoog springt. De intensiteit regel je met een verzwaard vest en de spronghoogte. Als je namelijk van de stoel afspringt, heb je een krijtje in de hand waarmee je een stip op de muur moet zetten en die moet boven een bepaalde lijn. Als het niet boven die lijn is, is de oefening niet goed en moet je het opnieuw doen. Na een tijdje merk je dat je niet meer vooruit gaat en ga je variëren. Bij de squatsprongen doe je dit door het op één been te doen. Bij touwtjespringen doe je er een draai bij en bij plyometrisch springen voeg je er ook nog het wegsprinten aan toe. En zo kan je blijven variëren en blijven verbeteren. Wil je nog meer tips, dan zou je eventueel een van deze 2 boeken kunnen raadplegen. Effectief coachen in de sport wordt verwacht eind 2020. En je kan natuurlijk ook andere trainingsvideo's van ons bekijken op het YouTube kanaal Effectief Sporten. Bedankt voor het kijken en veel succes met trainen.